goud. Ja? Hey, je bent 2 keer geweest. Ja. Ik zit nu ongeveer 10 jaar op scouting. En hoe ben je erbij gekomen? Ik ben begonnen als klein meisje toen ik ongeveer 8 was. En mijn neefje en nichtje zaten op scouting en ja, ze vertelden er heel veel verhalen over en het leek me heel leuk. En toen ben ik samen met de vriendin gewoon gegaan. En toen zijn we lid geworden. In welke groep kwam je toen? Ja, ik begon bij de kabouters, dat heet nu Chantewelpen. Dat zijn de meisjes, maar dus hebben we het ook voor de jongens. En ja, toen ben ik verder gegroeid in scouting en nu ben ik leiding geworden van dezelfde groep. De kleineren die doen heel veel spelletjes samen, zoals ze nu handelsspellen aan doen zijn, doen wij ook wel eens. En ja, creatief, maar ook, het gaat vooral om samen dingen doen. En als je ouder bent ga je zeilen of vuurtjes stoken en ook kamperen. Ik zie ook een hele stellage achter je staan. Wat wordt daarmee gedaan? Ja, als je ouder bent leer je pionieren en dan maak je dus dit soort dingen, maar ook een keuken kunnen we dan bouwen. Of, ja. En als je jonger bent dan leer je eigenlijk de kleine basisknopen en dan als je ouder bent steeds meer. Dus de oudste hebben er gepioneerd en dan ja, kunnen de kleintjes erop spelen. Ja, na de speltak waar ik leiding van ben, heb je landverkenners en zeeverkenners. En de zeeverkenners die gaan zeilen op zondag of zaterdag in de Braakman. En ja, daar doen ze ook spelletjes mee en leren zeilen vooral. Kan iedereen bij de scouting? Iedereen kan bij scouting. Jong en oud, iedereen is welkom. Ik zie hier al een heleboel kinderen lopen. Kunnen er nog bij? We kunnen er altijd bij. We beginnen nu ook voor de jongste. De kinderen vanaf 4,5 kunnen nu al eigenlijk al beginnen bij ons. Vanaf januari zijn ze de jongste al welkom en daarna ja, eigenlijk iedereen. Dus vanaf januari, vanaf 4,5, nu moeten ze nog 6 zijn om erbij te komen. En wat is het beste argument om mensen uit te nodigen? Nou, je leert gewoon heel veel. Je leert mensenkennis, maar ook ja, samenwerken en gewoon jezelf ontwikkelen. Want ik ben ja, gewoon begonnen als klein meisje en ik kan nu leiding geven aan degene zoals ik begon. Dus je leert eigenlijk gewoon heel veel. Als de vlag naar beneden is het voor vandaag afgelopen. Willen jullie nog een paar hier voor nou, eigenlijk en 1 klik. Even wachten. Ja, goed.